Ruben, wat is het... Thema? Ja, thema van deze keer. Zal ik je op je ziel geven? Ah, ja. Nou, ik hoop dat we jullie dit seizoen voldoende op je luis en ziel leiden geven. Nou, dat dacht ik nog wel. Ja. Ben je een aardig voor meer gemaakt dit seizoen, moet ik eerlijk zeggen? Ja, best wel. Wat het voor jou het meest indrukken maakt? Bij mij? Ja. Nou, ik denk die keer dat we bij Janneke van Sloten waren. Dat vond ik wel heel bijzonder. Ja, die zo goed kon schilderen. Ja, maar ja, daar kwamen ze toen met toeval een beetje achter. Ja. Zeg maar, ze had die ziekte met de aandommers. Ja. En toen als therapie kreeg ze eigenlijk een schilderen mee. Ja. En dat het juist weer heel positief in de leven uitmaakt. Dus dat vond ik wel heel mooi eraan. Ja. Ik vond het wel leuk met die boksenschoenen. Beetje luidig, jongens, dat was maar lekkere... Ja, hij was wel gaaf, hè? Ja. Want dat is jou nou weer bijgebleven in zo'n seizoen. Ja, sorry. Ja, ja. Maar wat belangrijk is dat het hakken eigenlijk gewoon overal weer naar voren kwam. Ja. Toch, jongens? En wat ik aan jullie wil vragen, is welke vonden jullie dit seizoen nou het leukst? Was dat ben ik ook wel benieuwd naar. Dat ben ik wel benieuwd. Ja. Dus reageer eens een keer op die YouTube, dat kun je reacties geven. Ja. Zet er even in wat jullie leuk vonden. Vinden wij ook leuk om te horen. Ja, dan weten we ook of dat we misschien volgend jaar weer welkom binnen. Ja, misschien zeggen ze wel, nou ik heb nou wel genoeg gezien. Ja, die vlogs, drinken een beetje koffie en merken over een hakken. Laat dat ook weten. Ja. Zet even in de reacties. Vond je lui leuk? Moeten wij hiermee duren en je lui blijven verrassen? Laat het maar weten, toch Ruben? Dan knopen we er nog een seizoen naar vast. Ja, en dan bijna hier wat de koffie van met jou. Anders. Proost. Lekker baggy, man. Veel plezier op het strand trouwens. Ja. Volgende keer. Zeng ze. Ja. Wat is je gitaar?